Het grootste monument van Nederland, Rolduc in Kerkrade, is onder meer bekend van het seminarie. Dat in principe bedoeld was om priesters op te leiden, maar ook als gymnasium dienst deed. Elke 4 jaar is er een reunie van oud-studenten. Tijdens de reunie dit weekende werd onder meer een boek over voormalig directeur Jos Stassen gepresenteerd. Dr. Jan Hartman, tegenwoordig werkzaam bij de afdeling Geografie van de Universiteit van Amsterdam, gaat terug naar zijn tijd op Rolduc. Ja, zo te zien 1965, 72, dus 7 jaar hier op Rolduc gezeten. 7 jaar, ja, van 65 ben ik gekomen. Dan hadden we de VK, de voorbereidende klas. Dan kwamen we de kleine dorp, Jusviedig, Oost-Maarland. En die scholen, die dorpsschooltjes, die liepen het aan bij de stadsschool. Dus we waren een voorbereidende klas, die dan overbrugging wordt tussen de 6e klas en het gymnasium. Toen ben ik in 64 hier gekomen, het gymnasium dan doorgemaakt. En we waren in 1972 de laatste generatie van interne kleinseminaren. Dan hadden het kleinseminaren toegegaan en dus nog een goed externe school geworden. Oké, dus dat was echt, zal ik maar zeggen, kostschool? Ja, nog echt de ouderwetse kostschool. Wie in 65 keer waren het nog echt heel ouderwets. Echt 3 maanden niet hevers. En, 3 maanden? De eerste 3 maanden tegen het heimwee niet hevers. We hadden echt wie het ging in die tijd. Maar toen is het laatste maar steeds dingen geworden. Het is ook heel snel teruggelopen. Hè. Dan moest je bedenken, in 1960 zat hier nog 400 interne. 400 interne leerlingen. Ja, een grote school, eigenlijk de grote scholen van Nederland. En in 1972, wie ik eindexamen deed, waren we met 20 maanden listen wat hij wegging. Dus binnen 10 jaar is die ganse katholiek, rijke Roomse leven totaal verdwenen. Ik heb juist alles metgemaakt. Aan het begin dus nog het echte ouderwetse gesloten internaat. En toen gaan ze open. Eigenlijk de beste ervaring van allemaal dingen. Alles metgemaakt. Maar als kind van het ouderlijk huis naar een seminarium, hoe ze 3 maanden niet naar huis kunnen gaan, voelt zich daar niet opgesloten? Ja, het was heimwee wel heel erg. Ja. Maar ja, dat is weer tegen anders. Ik heb nooit het gevoel gehad dat ik alles weggeduid heb. Mijn pa zag altijd, als de hevers was komen, bel en binnen een oorstuiver voor de deur. Het was vorig om niet te mogen zien. Dat waren dus, en dat daar ook nadelen tegen u verzorgen van heimwee, dat was metgenomen. Maar als je zo'n grondhouden dat het nog heen is, maakt het niet zoveel uit. Nou, Paul maakt maar dat uur. En van de rest was het natuurlijk fantastisch. Maar een van de beste scholen van Nederland. Maar dan kost hij ook opgeleid worden tot priester, toch? Ja, nou eigenlijk was het zo dat het eigenlijk alleen maar voor priesters was. Tot 1946 waren we een open internaat. Dus van Gaans, Nederland. Katholieke jongens kwamen hier naartoe. Maar een van de grote scholen van Nederland. Wie dus hier in 1970 zat, toen zagen ze van nou het gaat wel slecht met Nederland. Want nu was er een kabinet, Clef de Jong. Dat was het eerste kabinet sinds 100 jaar hoe geen rol dossier in zat. Dus zo'n cruciaal wordt dus wel. Nu in 1946, nou de oorlog, het bisschop Lemmens verordeneerd van de een op de andere dat alleen maar priesters mogen komen. Nou, daar is een ganse discussie over geweest, heel interessant allemaal. Geen woord dat met de bisschop, vader bisschop besliste. En dus het is echt priesteropleiding gekomen. Maar wie ik kwam in 1965, was al veel minder. Ik kwam met een goede schaal. Ik heb 2 ooms gehad die op schaal gezeten hebben. Het was echt een fantastische goede schaal. En zijn die priester geworden? Eén is priester geworden en de andere heeft het toch niet gedaan. En die heeft ook de andere een heel grote set terechtgekomen. En heb ze zelf nog zitten te denken, ja wat zal ik nou het gymnasium? Nee, ik kan me niet herinneren. Ik weet het niet meer juist, ik kan me niet herinneren dat ik ooit priester heb willen worden. In een tijd. Ik heb altijd gestudeerd, heb ik ook gedaan. Ja, Rolduc is, maar ik denk dat dat kan meer in de tijd van Gijs. Hè. Hij had op sommige punten ook een minder goede naam gehad natuurlijk. Hè. Met de dingen die tussen de priesters en de jongetjes verkeerd gingen. Ja. Heb ze hier daar iets van gemerkt? Daar kan ik wel wat over zeggen. Er is natuurlijk over dat die seksueel misbruik is in de kerk en internaten met name is vuil sprake geweest. Ik heb op Rolduc nooit gemerkt of metgemaakt. Ik heb alleen maar zeer betrokken leraren geweest en van enig fysieke daar heb ik nooit gemerkt. Nee. Er is nu pas een paar jaar geleden is een boek uitgegeven door Twan Geurts, een leerling van Rolduc, een paar jaar ouder als mij. Dat het één geval van, het er dus, wat jij dat seksuele misbruik noemt, een tragisch geval. Achteraf gezien, ik was de leraar, maar misschien de beste leraar van de ganse school. Ja. De geschiedenisleraar. Ik ben zelf geschiedenis gaan studeren. Ja. Onder andere omdat ze een goede leraar was. Het heeft me dus zeer diep geraakt dat van die mensen ook gaat wel. Maar het was één geval van één persoon. Het was niet systematisch. Ik heb verschillende keren bij de mensen gekomen geweest en één keer was verbouwereerd dat plaatsgevonden. Ik denk dat het een tragisch geval is, dat ik daar op het kerkhof ligt te begraven. Zeer tragisch geval. Ik kan het niet groot kallen, maar het was geen systematisch misbruik en voor het overige heb ik hier niks voor gemerkt.
ook in deze kerk best het toch voor een deel opgegroeid. Het is een deel van mezelf. Als ik hier zit, het is ook mijn heim, juist het oes, mijn heim is. En het is een deel van de achtergrond. Ik ben een deel van die traditie van Rolduc vanaf 1104 tot nu toe. Het is een deel van mezelf geworden. En daar ben ik ook heel trots op. En heel blij dat ik dat mag metmaken.